Hij heeft gewoon te veel snelheid gehad. Heeft ons aangereden waarbij ik ten val ben gekomen. En door de klap, hij heeft de ketting waar ik Max aan had, heeft hij meegenomen. En daardoor is Max, mijn hond, opgehangen. Ik krabbel op en ik roep de persoon achterna van hey! Maar het enige en het eerste wat ik hoorde is dus een geluid van een scooter die dus gas geeft en wegwezen. En Max, de hond? Nou, die hoorde ik nog na zijn laatste adem halen. Die heb ik nog geprobeerd te reanimeren zelfs. Maar het was al te laat. En hij is ter plekke hier waar we nu staan, is hij overleden. En ik zie hem nog steeds, ik zag en ik zie hem alsof het een broer van me was. Ondanks dat dat een hond is. Maar vanaf de eerste dag luisteren, plezier brengen. Mijn hart is kapot. Hij had een plak in mijn hart, maar het is kapot. En ik zal altijd aan hem blijven denken. Voor mijn leven lang. Want ik mis hem. En door zo'n gevalletje wat er dus nu is gebeurd, dat ik hem daardoor ben kwijtgeraakt, dat verscheurt me helemaal.